stellen we om. Ik was op de stoel, is klaar. Heren, je mag door van Soesjes welkom hier in Velde. Dank je, dank. Ik ben Rob Kortjans, ik moet ook namens de Rood, onze Vos Harald en Prins Jan en de eerste hier even toespreken. Ik begreep dat je enigszins ondoorn ziet in het wat hier nou gaat gebeuren, totaal onverwacht. Opgeven op de allereerste plaats, fijn dat je ons wil ontvangen hier aan de grens van het Schone Wuilersriek. Wij van Venlo's Vasteloversgezelschap Jokers, we vinden het bijzonder dat wij bij onze bescherm hier de gans deze kant nu is getogen om hier te gaan wonen, dat we door vandaag een vlaggenmars willen gaan poten. Omdat het de beschermheer is van Jokers, willen we hem door ook hier de Jokersvlag bij aanbieden. Maar wat ik zeker wil doen, is of ik de hieren van de Wuilers mag vragen of wij het Schone Wuilersriek mogen betreden om door onze beschermheer te fetteren op een schone vlaggenmars met een schoon Jokersvlag die wij 4 zullen laten wapperen, ook in het Riek, maar gewijd. Ook bij ambassades en dergelijke. Door wapperduk de vlag van het Toesfront, maar wel op een andere grond. En dat geeft dan blijk van samenwerking, van respect naar elkaar toe. En zo willen we dat ook hier aan de Wuilers op deze wijze laten zien. Nu is ik ook de volgende proclamatie weer. Ik, Vos Harald Hartmans, die wiesheid van Prins Jan en de Eerste en de onwiesheid en de goedgunstigheid van de Rot van 11 van de Wuilers, geef ook het volgende te kennen en te verstaan. Dat u mag toegang te laten krijgen tot het Kiersriek en nog activiteiten veel te laten uitvoeren, hebben we bekonkerd en besloten. We hebben ook vrij geleiden doen over Velders grondgebied. Echter, zullen hier 3 voorwaarders ingevuld motiveren, waar je aan moet voldoen. En Jan en de Eerste zullen alle vandaag aanwezige Jokersen samen met alle aanwezige Wuilersen de Wuilers invulling gaan doen van de Jokers Vastelovers Liedjes Challenge. Dat is ook op antwoord. Dat is duidelijke taal, maar ik kon wel heel even beraadslagen met mijn wiezenrood van 11. Wat wil je mee, jongens? Maar Venlo's Vasteloversgezelschap Jokers en de wiezenrood van 11 samen met mij hebben besloten dat we tegemoet komen aan alle criteria. Ik ben erg benieuwd naar dat spannende Wuilerslied, maar dat gaan we dadelijk hier op de film zetten. Dus we gaan dat bekrachtigen met een stevige aanpak. Aangesproken. Aangesproken, super. Die houden op de kist, die houden op de kist. Die houden op de kist. Hij zingt maar goed van mooie bruut. Die weet het oude mag niet bruut. Ik weet dat ik me niet vergis. Omdat het gekke mondag is. Die zijn gewoon niet allemaal met de wazel. Die kunnen nog net in de zin. Want zo getrokken alles zonder wazel. De blauwe klokken komt er niet in. Dat vuur laten we al lang niet meer. De mooie komt nog een keer. Die houden op de kist, die houden op de kist. Hebben ze aan die 3 eisen voldaan? Ja. Dan nu ik ook heel graag uit de doorgang heen te openen en de Jokersvrienden van ons de toegang te laten verlenen. Dus ik nu nog heel graag uit door onze poort het Kiersriekveld te betreden. In het kader van de verbroedering tot Kiers helpen. Dat doen we jongen alleen maar. Dus heren, welkom. Dank je. Erg leuk gedaan. Super. En nou is het niet. Welkom. Ja, goed zo. Ja, leuk dat je hier leuk vond. Welkom. Dank u wel. Dag. Dank voor de ontvangst. Dag. Hier gedaan.
Proost. Goeie vastelovend. Op een schone vastelovend. Proost. Anne, proost. Proost. Goed, Proost. start. Wacht even een tuitje. Afdrukken. Mag ik gewoon even eentje kiezen? Dat is keersrecht. Nee, dat is iets scheef. Ja,